Asbestkanker komt veel voor in Zeeland. Het is woensdag 16 juni. Dit is Zeeland Nu. Vooral op Walcheren veel slachtoffers. Testen voor evenement kan weer hier. En VVD en D66 zwijgen over tunnel. Goedenavond. In Zeeland hebben relatief veel mensen asbestkanker. Dat blijkt uit cijfers van het instituut Asbestslachtoffers. Het aantal Zeeuwen dat zich heeft aangemeld voor een schadevergoeding omdat ze door hun werk asbestkanker hebben opgelopen, is ruim 2 keer hoger dan het landelijk gemiddelde. Vooral op Walcheren wonen veel asbestslachtoffers. Aan kop gaat Limburg met zijn mijnbouw en de chemie. Dan volgt Noord-Holland met de marine in Den Helder. En dan Zeeland. Inderdaad, scheepswerven. Die spelen daar een belangrijke rol in. In Walcheren zijn 84 op de 100.000 mensen zijn slachtoffer. En dat is toch heel veel. Als je het vergelijkt met bijvoorbeeld andere gebieden. Het gemiddelde is het zo'n 40 per 100.000. Dus het is zo'n beetje het dubbele van het gemiddelde in Nederland. Dus dat is heel treurig, ja. Walcheren, dan denken we meteen aan de grote scheepswerven, nu en in het verleden. Ja, op zich gaan wij niet echt heel erg in op namen van bedrijven. Mensen kunnen zich daar het een en ander bij voorstellen. Maar ja, het heeft wel veel met de scheepsbouw te maken. Van alle slachtoffers uit de scheepsbouw komen er 10% uit Zeeland. En die slachtoffers van nu, mensen die de ziekte oplopen, hun kansen? Die kansen zijn heel slecht. De gemiddelde overlevingsduur is iets meer dan een jaar. En het is toch heel treurig dat je je leven hebt ingezet voor de wederopbouw van industrieel Nederland. En dat als je dan met pensioen kunt gaan, dat het dan zo'n vonnis over je wordt geveld. Een van de mensen die dat vonnis te horen kreeg is de nu 75 jaar oude Henk van Zijp uit Oost-Soeburg. Werkte 40 jaar bij scheepswerf Scheldepoort op Vlissingen-Oost. Ik kreeg pijn in mijn rug. Op sommige plekken brandde het en stak het. En op een zeker moment kreeg ik mijn arm niet meer boven mijn hoofd van de pijn. En 5 augustus kwam ik bij de longarts en toen werd er mij verteld dat ik dus asbestkanker had. Inmiddels weet u dat u bepaald niet de enige bent, hè? Nou, veel collega's, oud-collega's. Heel veel oud-collega's. Heel veel oud-collega's. Verwijt u de voormalige werkgever iets? Nee, totaal niet. Zij hebben het ook niet expres gedaan. Iedereen liep daar aan boord, van hoog tot laag. Moet je ook niet boos wezen, want zij kunnen het ook opgelopen hebben. Zelf in die tijd had u ook niet het idee van, dit is levensgevaarlijk, ik moet hier heel erg mee oppassen. Toen was dat helemaal niet zo. Nee hoor, dat had je helemaal niet. Je ging gewoon aan boord en je was daar aan het werk en dan asbest, nou, iedereen eraf. Kleine pleister op de wonden, de schadevergoeding is geregeld. Ja. Fijn voor uw nabestaanden. Nou ja. Voor mijn vrouw wel, ja. Ik ben 53 jaar getrouwd, dus ik bedoel, ik gun ze alle goed. En ik hoop er nog een tijdje bij te blijven. Want het is wel moeilijk hoor, tussen die dagen. Zeeland heeft sinds deze week weer commerciële testlocaties om naar evenementen te kunnen. Tot deze week moesten we daarvoor naar Breda of Rotterdam, omdat de vorige aanbieder dit voorjaar zijn contract met de overheid verloor. Maar nu kun je je gratis laten testen in Middelburg, Goes en Terneuzen. Goedemorgen. Kunt u plaats gaan nemen? Ja, klopt. Ik heb vorige week gezien dat het hier open ging. Lekker dicht bij huis. Ja, ik wacht al lang dat alles open gaat en als het dan moet met een test, dan ben ik blij dat het zo kan. Binnenkort opent ook een testlocatie in Zierikzee. Een petitie om het Pfizer-vaccin te krijgen als tweede prik nadat je eerst AstraZeneca hebt gehad, is inmiddels bijna 1200 keer getekend. De petitie is opgesteld door Peter Scheefhals uit Rilland. Het AstraZeneca-vaccin is iets minder effectief en Scheefhals wil gewoon het beste vaccin dat er is. Op dit moment ben ik blij met elk procentje extra bescherming. Ik ben 60-plusser, maar ik heb ook een longaandoening, ik heb ook een hartaandoening en ik ben niet bij de kwetsbare groep gerekend. Dus ik ben toch een beetje benauwd dat ik niet genoeg beschermd ben na 2 prikken AstraZeneca. In Nederland mogen vaccins niet gemixt worden. In het buitenland gebeurt dat wel volop. En Scheefhals hoopt dat de minister na deze petitie overstag gaat.
De kans is groot dat de mondkapjesplicht volgende week verdwijnt. Ondertussen ligt de verkoop van mondmaskers al maanden stil, merken ze onder meer bij Capello in Heinkensand. Zeeuwse producenten van mondkapjes hebben er vorig jaar veel verkocht, maar begin dit jaar stokte de verkoop. Ja, mijn verwachting was eigenlijk van, nou, net als een t-shirt of een werkjas is het versleten en ze bestellen nieuw, maar dat is niet gebeurd. De textieldrukkerij stapte aan het begin van de coronacrisis snel over naar mondkapjes en andere coronakleding. Het heeft ze door een moeilijke periode geholpen. Van de een op de andere dag werd het heel stil. E-mail stopte, telefoontjes stopten, dus dat was wel even een schrikmomentje. Maar ja, ons jaar was op het einde super. Vrijdag wordt volgens minister De Jonge de knoop doorgehakt over de mondkapjesplicht. Vandaag is een piepschuim-recyclefabriek geopend in Terneuzen. Het heeft 16 jaar geduurd voordat hij er was. Na het sluiten van de Green Deal door de Europese Commissie kreeg het project pas echt de wind in de zeilen. En nu staat hier een trots man. Dit is uniek, dit is de eerste in principe in de wereld. Velen praten erover, maar hier staat er een. De fabriek recycelt voornamelijk piepschuim dat gebruikt is in de bouw. Het meeste wordt uiteindelijk weer hergebruikt als piepschuim. De fabriek zal meer dan genoeg te recyclen hebben. En er zijn zelfs al plannen voor een tweede fabriek, ook in Terneuzen. De lockdown heeft ook mooie dingen opgeleverd. Neem het verhaal van Fadime Bilgou. Ze woont in een woongroep voor mensen met een verstandelijke beperking in Middelburg. En toen alles noodgedwongen maandenlang dicht moest, ontdekte zij ineens een nieuw talent. Echte Zeeuwse boerinnen, hè? Met spiegels. Ja, die kapje. Ja? Tijdens de lange lockdown in het afgelopen jaar ontdekte Fadime haar liefde voor schilderen. Bloemen, dieren, Zeeuwse boeren en boerinnen. Het zijn haar favoriete onderwerpen. De prachtigste kunstwerken kwamen zo spontaan naar voren. Niemand had dat verwacht. Nee. En nou ja, wij waren helemaal versteld natuurlijk. Het is heel, voorzichtig even, die best lastig. Dit is echt secuur werk wat je doet. Het is zo'n lastig stuk voor mij. Zo. Ja. Soms ontstaat er wel eens iets moois in moeilijke tijden. Ineens mocht niemand meer naar de dagbesteding. Dus mensen raakten een stuk sociale contacten kwijt. Hun daginvulling kwijt. Want als je een hele dag thuis zit en niks mag en niks kan. En er mocht eigenlijk niets, dus geen visite, helemaal niets mocht er binnenkomen. Eigenlijk opgesloten zitten binnen. Ja, het was een soort gevangenis zonder tralies. De begeleiders moesten alle zeilen bijzetten om hun cliënten bezig en ontspannen te houden. En dus werd er veel gebakken, geknutseld en geschilderd. Je bent bezig met een drieluik, hè? 3 schilderijen die bij elkaar horen? Ja, die heb ik, of die van mij, die jongboer. Ja. En met schade ook bij heb ik die eigen. Die kan heb ik niet afstand. De schilderijen van Fadime hebben succes. Ze worden verkocht bij de winkel van Cerelo in Middelburg. En een van haar werken is opgenomen in de tentoonstelling van het Special Arts Museum in Amersfoort. Is meer heb ik voor meesters en veel vertrouwen komt ze op extra. Ik denk zonder die lockdown hadden we nooit ontdekt dat Fadime dit kon. Partijen in de Tweede Kamer hebben opnieuw gepleit voor het tolvrijmaken van de Westerschelde-tunnel. Na de hoorzitting 2 weken geleden, waarin Zeeuwse bestuurders werden gehoord, lieten vanmiddag de Kamerleden van zich horen tijdens de commissievergadering van Infrastructuur en Waterstaat. En voor veel partijen is het klip en klaar. Het Rijk heeft inmiddels ruim 500 miljoen euro winst gemaakt op de tunnel. De gebruikers hebben in 2019 de aanlegkosten al terugbetaald en zijn nu bezig om die winst verder op te hoesten. Het wordt nog gekker als je bedenkt dat er door de Zeeuwen betaalde tunnelboor in Den Haag is ingezet om goedkoop een nieuwe tunnel te boren. En dat er ook belangen zijn die niet zozeer economisch zijn, maar ook met sociale bereikbaarheid hebben te maken. Denk aan een GGZ dat je aan de ene kant wel hebt. Denk aan specialistische zorg. De regering geeft aan dat er momenteel geen ruimte is in de begroting om de benodigde investeringen daartoe te doen. Maar dat is dus eigenlijk onverstandig beleid voor de Zeeuws-Vlaanderen. Omdat die baten groter zouden zijn dan de kosten. En de SP-fractie hoopt dat deze ruimte wel vrijgemaakt zal worden en dat daarmee het belang van een tolvrije tunnel voor de regio Zeeland wordt
erkent. Is de regering bereid om dit te regelen voor de aankomende begroting? Ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Ja, Heiko, we hoorden hier net Kamerleden opnieuw pleiten voor een tolvrije Westerschelde-tunnel. Maar wat was de reactie van de minister? Ja, dat is aan het volgend kabinet. Dat was eigenlijk de zin die we de hele middag op meerdere onderwerpen te horen kregen. Kijk, het kabinet is demissionair. Dus nu geld vrijmaken voor het eerder tolvrij maken, dat willen ze niet. Het wordt echt doorgeschoven naar de formatietafel. En wat je vanmiddag wel duidelijk zag, is dat veel partijen er echt achter zijn gaan staan. Achter dat tolvrij maken van die Westerschelde-tunnel. Ja, maar alles blijft dus afhangen van die formatie. Nou heb jij een rondgang gemaakt langs de 17 partijen in de Tweede Kamer. Maar waar liggen dan de meeste kansen? Nou, ik heb een overzicht gemaakt met de 4 formatieopties die de revue nu al enkele keren gepasseerd zijn. En veel andere opties heb je eigenlijk ook niet. En bij alle 4, we zien ze hier ook op het scherm, is het zo dat je de VVD en D66 nodig hebt. Hè. Dat zijn de 2 grootste. En die houden de kaarten tegen de borst. Die willen pas echt aan die formatietafel gaan zeggen wat ze nou echt van die tolvrije tunnel vinden. Als je kijkt naar de eerste optie, CDA, PvdA en GroenLinks, die hebben alle 3 gezegd, wij willen daarvoor gaan aan die onderhandelingstafel. Dus dat is een mooie positie. 3 tegen 2 zou je zo even kunnen zeggen. Als je kijkt naar de tweede optie, CDA en ChristenUnie, de huidige coalitie, die hebben ook allebei, CDA ook bij die eerste optie, maar ChristenUnie heeft ook gezegd, we willen hem tolvrij hebben. Dat geldt ook voor de derde optie met Ja21. Rutte wil misschien over rechts. Ja21 wil daar ook een punt van gaan maken. Alleen is het even de vraag wat er bij het CDA gaat gebeuren met Pieter Omtzigt. Want dat zou daar lastig kunnen worden, dan komen ze eigenlijk een zetel tekort. En de laatste optie, dat is een minderheidskabinet, VVD en D66. Dat zou voor dit onderwerp heel voordelig kunnen zijn. Want dan moeten onderwerpen in de Kamer worden behandeld. Dan gaat de Kamer erover. En wat uit die rondgang ook blijkt, is dat eigenlijk er dan wel een kleine meerderheid is voor het tolvrij maken van die Westerschelde-tunnel. Dus dat zou ook een interessante optie kunnen zijn. Ja, en dat is dus alleen bij die laatste optie, want bij die andere 3 gaat het gewoon over straks het spel aan tafel. Hoe wordt alles, hoe ver geven ze toe en wat wordt er? Dan wordt het echt een soort uitruil als het ware. Ja. Elke partij heeft natuurlijk meerdere wensen. Wie geeft wat op? Wat krijg je ervoor terug? Maar als je kijkt naar die eerste 3 opties, dan is een tolvrije tunnel, een eerder tolvrije Westerschelde-tunnel, echt wel reëel. Interessant, dankjewel. Het vlas staat in bloei. Een mooie blauwe gloed zo. En deze plaatjes zul je vooral in Zeeuws-Vlaanderen zien. Dan het weer van vandaag. Zonnig en warm. Dat zal iedereen gemerkt hebben. In Vlissingen werd het ruim 27 graden. In Westdorpen ruim 29. Vanavond en vannacht blijft het warm. Er komt wel wat bewolking met kans op een kleine bui. Maar morgen is het dan opnieuw drukkend warm met temperaturen rond de 30 graden. 'S Avonds grote kans op onweer. En dat was Zeeland nu. Tot morgen en een hele fijne avond.